keer zoek ik net fietsen. Ja, dat klopt. Ja, dat klopt, ja. Ja. Hey, Bas, hem kennen immers. Nee? Nee. Want? Dat is Mr. X. Oh, Mr. X. Hallo. En wat staat die X voor? Ja? Bariton. Heel snel. Super snel. Voor de nieuwe iPhone. Hé, hey, dat is toch niet afgesproken worden? Ja, we moeten vertrekken, jongens. Nee. Ja? Ja. Ik moet net vragen van... Nee, loopt gewoon af. We komen nooit op televisie. We komen niet op televisie. We doen gewoon de route korter. Heb je een visagist? Heb je een visagist niet van de eerste lijn. Is dat de visagist? Dat regelt het hier, ja, het gaat perfect. Dat is de man. Dan kon ik even... Ja, meteen even praten. Ja. Dag meneer. John en verder? Van Goossen. Van Goorsen. Familie van? Niet familie van. Oh. We hadden ook hier van dingen. Maar je hebt wel verstand van voetbal. Ik niks. Zelf als ze zitten kijken, grapje jong. Wat bleef? Drinken moet ballen. Nee. maar zelf wel. Ja. Jongens, ziet je allemaal nemers aan het infuus gaan hangen vanmorgen? Ja? De meeste wel. Ja. Steek de handen op. Ja, weet ja, toch. Links. Links draaien Rudy. Zeker van niet. Mr. X van net, steek ook eens de handen op. Ja, ik ga al dag in de fiets. Ja. Anders hoort het niet via. De beer. Ja! Nee, serieus? Ja. Daarom is de beer losstaan. Moet ik mich dan nog afvragen weer of weer opfietst vandaag? Of, Ik ben vanmorgen bij de dokter geweest, heb ik in de fiets gelegen en net al gezegd, jong, niet op kop rijden vandaag. Dus Voor de eerste inwerken, hè? ik lood er dan allemaal over. De jongste. Niks anders gewoon van met dat ding. Nee, dat is een elektriet en dan brandt vastgebied. Ja, en wat krijgen we ervoor? Genieten van hele schone koers. Pilsken. Barry, even, hoeveel koersen heeft Stig gewonnen in die carrière? Over de 100. Over de 100. Ja, minder als mij. Een paar minder als mij. Ja. Nee, maar waarom ben ik nu afgeworden? Dat is... Dat heb ik me altijd afgevraagd, want in de tijd dat allemaal die uitslagen nog zo keurig netjes in de krant stonden, stond dat Beritolen. Ik zal het vooral kort maken. Ja? Ik ben begonnen wie ik 10 jaar word. Ja? En dan zie ik rijden in de gele trui in de Tour de France. En zo ben ik nieuweling, junior. En dan kom ik amateur. Dan ga ik naar de run van Waastrijk. En dan rijd ik de grusklok erop en dan kom ik op een half uur binnen. En toen ging ik een knopje om en denk ik, wat moet ik bij de beroepsrenners gaan doen? Die rijden op een uur. Maar wie 27 jaar wordt, heb ik 3 aanbiedingen gehad. En die heb ik alle 3, om verschillende redenen, heb ik die net gepakt. Achteraf is het misschien stom. Maar nu heb ik het ook gehoord. En dan had ik misschien aan de vuist moeten liggen. En dat wil ik net. Okay. Maar hoe druk zit ze nog op de fiets? Ik heb vanmorgen geteld, ik heb er nu 14.000 op dit jaar. Dus ik gewoon 5 keer in de week fietsen. En 14.000 in hoeveel tijd? Ja, een jaar. Vanaf januari. Het riet je met de auto, hè? Is er nou, even kijken, het is nou zondag. Is dit gewoon echt vaste prik? Ja. Iedere zondag? Laatste rit. Laatste rit van het seizoen. Officiële rit. Afsluitende rit is het. Ja. Oké. Volgende week begint het nieuwe seizoen, daar beginnen we. Volgende week? Ja, het winterseizoen, want dat is binnen. Nee, dat is de derde etappe. Ah, de derde etappe. Dat is meer verstand van volleyballen, dat hoor ik al. Nee, korfballen. Vanwege de raks. Goed zo. Nee, geen gezamenlijke shirtjes, maar het is wel een vereniging. Het is geen club. Vriendenclub. Iedereen die komt met een helm. Daar moet ik mee doen. En een fiets. Wie meer zien, wie meer leuk. En een fiets, joh. Oh, dus dat, zo officieel is dat allemaal niet. Nee. Daarvoor werk je Geen ook. contributie, helemaal niks. Vrijheid, blijheid. Heeft het ook een bepaalde naam? Zeist. John, leg eens uit. Samen uit, samen thuis. Oh, dat heb ik nu uit de dracht. Dus hier is het echt Barry, dat gaat de wereld vind ik hoor.
Het is de bedoeling dat we samen vertrekken en ook straks samen weer aankomen. Dus als er een paar geen wordt gewacht. Maar de EU, hoe zie je dat wel? Is. Samen is. Oh, samen uit is samen thuis. Zuist. Ja. Ja, dat is juist. Dat werd gemeenst van John, besticht de grondlegger dan ook van het, nee? Nee, ik ben later in zagen gezoten door Harris, een van de eerste. Ik begon in Kranenbroek met mountainbiken. We hebben vroeger altijd eerst gerend. En toen broers we gaan versleten, dan zijn we gaan mountainbiken en toen zijn we op de fiets gestapt. En wat kunt u hier nou dan? Biljarten? Ja, doe. Nee, dan kregen we een uitdaging onderweg. Ja, zeg nou zelf, dat kan een beetje al horen, dat kan iedereen toch of niet? Ja. Wat is de afstand voor vandaag? 64 kilometer. Nee, die 64 makkelijk. Oké. En wie fietst er ver op? Zee. Ja, zo En Mat. En die hoor je precies het tempo dat iedereen in het weekend had. Die weten de weg. Fiets is met cruise-control. Daar zit dat op gevuld, het tempo. Ja, Kieken? Op de televisie kijken, hè, wat het zegt. Hè. Ja, de helft gewoon een bepaalde gemiddelde snelheid aan. Wat is de gemiddelde snelheid van deze groep? Over 65? Nu, als we nu normaal rijden, rond de 30 denk ik nu. Vandaag, op het einde van het seizoen, voor ze bij elkaar te houden. Als we in één groep rijden. Als we in twee groepen rijden, prachtig. En zet je van tevoren ook de route zo uit? De routes zijn op een website, zo uitgezet. En wie duidt dat? John. Nee, man. John, gaat dat allemaal op GPS tegenwoordig? Dat, ja, we rijden ze en dan dus hij sluit zo op. En dus dat, het is niet dat ze van tevoren in kunnen lezen die en die route. Dat die hebben we nog niet. Wie rijdt er het drukste lek? Morgen gaan we het weer. Eerst het moment niet te bieden. Nee, Johan is er niet. Morgen gaan we weer gelijk. 4 keer lek. Ja, Piet. Ja, ik ga een keer aan 3 jaar. Ja, dus En dukker dan vroeg opgestoken. ja. Zeker. En wie zit er meestal in het laatste wiel? Vaste plaats, ik moet die bijeen houden. Hè. Ja. Die best de rode lantaarn. Ja. Ik hou ze bijeen, dus als ze achterblijft dan roep ik halen. Mag ik met alle respect vragen wie oudestig is? 69. 69. En dan reist ik nog goed een 28 gemiddeld over 4. Of 30 Als gemiddeld die, over. goed, als die met de goeie te wint, hoor je wel. Dat geeft wel. En dan best ziet je samen de nestors van de. Nee, dat zegt ook iets. Dat, Zelfs steeds toen gewoon bovenaan. dat is juist inderdaad, wil ik zeggen. Sef? Geef gas. 72? Ja, bijna. Godsamme man. Normaal. Hoeveel kilometer mag ik per jaar? 11.000. Met de auto wel, hè? Nee, met de auto doe je 30. Nee, dat klopt. Ja, want dan moet ik rustig stellen dat ja, als ze niet zeer regelmatig op de fiets zit, dat ze in dit groepje weinig te zoeken is. Ja, gewoon 3 keer in de week. Gewoon 3 keer in de week. Maandag, donderdag en zondag. En het sociale aspect, wat is dat? Al de horen op de fiets of boeten het fietsen ook nog gaat? Ja, jij hebt er nog weg. Rie door. Ja. Door de koers. Rie door. Dat is voor de pensionaar, dat is duurt het bier. En dan maandag hebben we ritten van boven de 100 en dan hebben we halverwege gestopt. En dan wordt er goed gegeten. Een stukje vlaai, een tasje koffie. Dus een beetje wielrenner kan het in principe op een stuk vlaai en een tas koffie doen. Ries te vlaai, ja. Oh, ries te vlaai. En dat infuus, hè? En dan daarna het infuus. Ja. Dan hoor je vochtgebied weg. Hey jongens, het wielrennen, ik neem aan dat je allemaal het wielrennen van tegenwoordig wel bijhaalt, of niet? Ja. Ja? Wat vinden we ervan, het wielrennen van tegenwoordig? Beter is het voetballen van de heren, want dat is voor 3 keer niks. Ja, maar goed, als je kijkt in alle takken van sport, doet Nederland best wel met, behalve die manselijk en gans Nederland hunkt er aan. Damesvoetbal het gaat goed, het volleybal, het fietsen, het schaatsen, overal door met, behalve daar. En we hebben Dick Advocaat en Danny Blind, die hebben een award gekregen van de sector van de gezondheidszorg.
Je hebt op tijd van anderhalf uur 17 miljoen Nederlanders van de Oranjekoorts afgeholpen. Dat kost niks. Zonder antibiotica. Ook geen griepprik tegenop. Dat is totaal langs beheren gewoon die award. Maar dat is toch een prestatie van de... Kom nu met dit kaartje met Valium, dat weet zeer wat ze beleeft. Ja, maar we doen altijd maar één take van 12 minuten en dan is het klaar. Dus als we nu moeten instappen en... Helemaal niet 12. Was er veel weg ook toch geweest, of niet? Bij Jelle? Ja, bij Jelle zien we Ja, dat is toch goed zo. Keizer, hè? Keizer, Keizer van ja. Wat moet je... We hebben nog een klein kanon tussen in ons midden. Hè? Ja. Och, dat zal bij mannen dus niet over het formaat komen. Het kleinste dan. Maar we dan niet kunt dus Wat is het kleinste kanon? We hebben nog een kleinste kanon. Nee. Wielerkanon. Een wielerkanon? Deze. Want? Kannibaal. Die kannibalen vanuit. Pas van de krantje staan. De kannibalen, we hebben nog een deel. We hebben van alles ertussen zitten. Help me even. Want de jong zal dat misschien niet hier over zichzelf zeggen, maar... Een topper is de baan bijvoorbeeld. Dat er continu maar die wedstrijden erin. Baanrenner. Ja, Geweest? Nee, Of- gewoon een wielerbaan in Klein is gewoon een asfaltbaan. En de koers ik regelmatig gaan. Daar fiets ik wel meestal voor in, ja. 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 Maar dat ligt vooral aan die anderen, die zijn te slecht. Maar hebben we dan toch goede baanrenners ook in Limburg? Ja, dat is geen houten baan, het is gewoon een asfaltbaan. Ja. Je 600 meter en dan is het al eigenlijk genoeg, 50 km per uur. Er zijn dus meerdere er met, dus ja, dat geeft me gewoon goed aan. 50 per uur? Dat valt ze niet zeggen, maar... En dan over de kop. Ja, nee, dan moest ze niet op die beurtje gaan, want dan hebben ze denk ik al het behang eraf. Daar moest ze niet aan denken, en dan moest je in de groep er iets anders aan denken. Maar als ik 50 in het oor kan rijden op de baan, nooit overwogen dan om ook eens richting de houten banen te gaan of zo? Nee. Dat trekt ik niet. Het is goed geweest. Ik ben nog 40, dus prima. Dus ook geen Ik heb meer uren respect vroeger voor de beer, daar kijk ik tegenop. Het wiel is net te groot.